In zo'n joch, dan ben je eerst rug trok in de stad in. De westelijke route, zou maar even te zeggen. En wat we hier nu realiseren kunnen, omdat we na zo'n joch de Middelzeeroute krijgen hebben, kunnen we hier linksou de Middelzeeroute op en dan via de Aardvit om de Oost. En zo joggen beide routes er dan uit op de kaart. De nieuwe route gaat onder een gruttal Bregendel. Wij hebben er in de stad, in het centrum van de stad, hebben we er treien beweegbare, met alle treien weinig of geen is onderleid. En dan hebben we hiervoor, voor deze bregen, hebben we er nog een 2 treien obstakels liggen. En dat is een probleem, want het is lastig om daar sterk genoeg ijs te krijgen. Er moet dus klunt worden. We gaan 40 meter bij de bregen voorbij en dan komen we bij het ruchte stuk kademuur. En dan moet je maar staalconstructie, een beugel, waar je vlonders, je treden opmaatje kennen. Moeten we een constructie realiseren en die hingen we onder de kademuur of oer de kademuur heen. De 2 routes kleermaatje betekent een soort extra werk voor het rayon Snits. En er binnen ook nog wel wat problemen. Maar in Snits hebben ze er alle vertrouwen in dat ze de 10.000 rieders veilig bij de Wetterpoorterdel krijgen.